Jesus, eso, para esperança eterno, para espírito e corpo, então Jesus para toda eternidade. Que visa? No seguinte cantica, cantica 593. 593. Tem tempo agora, nos mester de Salvador, maneira Cristo. 593. Den tempo agora, nos tem mester de Salvador, maneira Cristo, seja seguro, ou seja seguro, de tancra, a ribero ca fiel, eroca firme, ta nos Jesus, eso por Yuda, eso ta fiel, o sea seguro, de tancra, a ribero ca fiel, den tempo agora, bom estei Bijbel, den tempo agora, não tá por nada, o sea seguro, de tancra, a ribero ca fiel, eroca firme, ta no Jesus, eso por Yuda, eso ta fiel, o sea seguro, y ta gra, a ribero ca fiel, en tempo agora, mi tiene Salvador, en tempo agora, mi tiene anca, mi ta seguro, marcha seguro, mi ta gra, a ribero ca fiel, eroca firme, ta no Jesus, eso por Yuda, eso ta fiel, o sea seguro, y ta gra, a ribero ca fiel. ¿Erro fiel aquí? ¿Quién te roca fiel aquí? No, Señor Jesucristo. Te pensei, nos meseta ancra, riba e roca fiel aqui. A noite nós vamos escutar mais de palavras. Nang di vida, que salva abo e ame. Tá vendo? 286. Canta trove pam Yahweh, palabra nang di vida. Canta nang pami por escuche, palabra nang di vida. Palabra bonita, pasinha di vida, palabra nang di vida, a mí nang lo salva, palabra nang di vida, a mí nang lo salva. Cristo na turta dunawe, palabra nang di vida. Pecador escucha abone, palabra nang di vida. Sheluta yamabo, no bisavero, palabra nang di vida, a mí nang lo salva, palabra nang di vida, a mí nang lo salva. Suave llamada tabi, palabra nang di vida. Denge misericordia ti, palabra nang di vida. Jesús vos Salvador, ta llama boba
a mí nan lo salva. Palabra nan di vida, a mí nan lo salva. E palavra nan di vida te salva abo e também nan te salva a mim. Deus bendiga a nossa noite, segundo nossa queda em sua palavra. Boa noite, Romana Antur. Laga nos vai na outro. Boa noite. Bom bini na turco a tuma, tiki tempo para vir compartilhar com nós a noite. Nós te agradecemos imensamente. Nós temos tremendo programa. Que me espera arriba o programa. Meu irmão, lá nós lanta para, nós vamos cantar cantiga de saúde, coe vida awe e proclamar que vida está dentro. Vida e morto nos dilantita, batallando para nos coração, boni maluco a lo boscoe. Lo mi comparti mi decisión, vida más coe. Sanador, Yudi Dios, creador eterno, scoe vida we. Proclama cu vida ta denge. Shelui terananta testigua. Nossa acção ta mostra quem nos está, quem lo gana em nos coração. É vitória ta boa decisão, vida mais coe. Sanador, Yudi Deus, Criador eterno, scoe vida we. Proclama cubida ta denge, awa bibi estreia e mar dura, força pa e coração quebra, pa suplir tu necessidade, mundo mestre conoce su amor, vida más coe. Sanador, Yudi Dios, Creador eterno, scoe vida we. Proclama cubida ta denge, proclama cubida ta denge. Vamos que parar para oração. Laga nos banos cabeça, não? Tata Santo, nós te agradecemos por nos passar dia frutífero, contento. Hope de nós está bom de saúde, e isso não que nós está bom de saúde, Senhor, vai acompanhar nang de hora nang aqui. No momento aqui nós está elevado. Bom nome, Senhor. Nós está alabamos, nós está glorificamos, Tata Santo, para soltar a Deus. No momento aqui, botamos 13 para nós, saúde, o que nos mester, o que está se nós feliz, o que está se nós tranquilo. Tá pensei, nós agradecemos, Senhor, por tudo o que nos entendeu em noite, tudo isso que me dá pedido em nome de Cristo Jesus. Amém. Hay un momento humano para nos por abrir nuestro corazón para receber lo cual Dios tem preparado para cada um. Agora ela apontar amigo se me tem tempo para relação. Nee, ik denk met deze agenda lukt dat niet. Die moet ik veranderen. E me avisei que a agenda aqui ela não logra, pois me tem que cambiar. Ja. Mijn praktijk stond toen uit 's morgens 5:30 opstaan. E tempo é para a prática me tá tenho lanta mitari 6 de manhã. En s'avonds of 's nachts om 12:30 naar bed. E me tava também dormir mitari 1 de madrugada. Ja.
Ik heb het veranderd toen ik Yvette heb leren kennen. Mi cambia na momento que mas será conheci com Yvette. Ja, en ik was toen zo, als ik om 6 of 7 uur een keer met praktijk klaar was, E mais ou menos 6 horas of 7 horas que me estava klaar com minha prática. dan had ik net als hier nog ergens een presentatie, waardoor het wel weer 12 uur werd. E me depois de essa maneira agora que me tá apresentação que me estava acaba. Oh, dan kwam ik ook voor 12 uur 's nachts niet thuis. Ok, depois de prática me estava em apresentação na maneira ave e banda de direção me estava aí a casa. Ik werd toen vaak uitgenodigd bij Van der Valk restaurants. Op IBA me estava agora invitado bijna Van der Valk restaurant. Door heel Nederland heen. Minha base door de casa inteira Holanda. En dan kreeg ik heel vaak personeel van boutica's. Eu bebia me estava daar personal na botica. Mensen die actief waren in de natuurgeneeskunde. Personal que estava daar ook activo de mundo de medicina. En dan mocht ik dan een presentatie geven. Me pora doen een presentação. En er zaten ook weer minimaal 100 mensen dan. E minimalmente também estava tem 100 de presente. Ik heb ervaren in al die jaren dat ik praktijk had. Me tem experiência dentro de ano como está minha própria oficina. Dat artsen voor het behandelen van ziektes O dokter nang pa por trata malesa nang. vaak geen middelen geven die genezen, Na nota para doen na bamisa remédio nang kuta sana. maar de symptomen behandelen. Pero nang eremena akita para trata e sintoma nang. Bijvoorbeeld Een hoge exempel? bloeddruk. Ta exemplo ta pressão alto. Dan krijg je medicatie waardoor de bloeddruk wel verlaagt, Botar medicamento de qual eta reduzir e pressão. maar de oorzaak niet wegneemt. Pero en nota quita e causa. Mijn praktijk is ook begonnen eigenlijk op die manier door overal kruidjes voor te geven. Minha oficina também a começar de mesma maneira mais ou menos como estava a prescrever hierba nang. Maar ik tot de ontdekking kwam, je behandelt niet de oorzaak. Pero mi abin descobrir como nota trata e origen e causa. Ik heb ook ervaren dat kruiden en vitamines, Minha experiência também com hierba e vitamina nang. die veel gezonder zijn dan de medicijnen van de dokter, Kuta mais saluco e remédio nang que o doctor está prescrever. de oorzaken van de ziektes niet wegnemen. Não, daqui tá tampouco e causa nang e malesa nang. De oorzaak heb ik ervaren van ziekte E causa nang di malesa nang. is vaak zonde. Hopi biata pica. Laten we lezen Johannes hoofdstuk 5, Laga nos lesa Juan capítulo 5, de versen 8, 9 en 14. versículo na 8, 9 e 14. Doet gelijk. Juan 5, versículo 8, 9 e 14. Versículo 8 da bisa. Jesus abise, lanta, corre bocama e cana. E mesora e homem abira bom, e a corre su cama e a comisa cana. A hora e dia e estava ta sábado. Ja. Depois Jesus añade en templo e abise, mira, bo abira bom, no peca mais, para nada pior, no soso de cubo. Duidelijk dat de oorzaak van ziekte vaak zonde is. Esta hope clara aqui não com maioria viaja é origem de picata, é origem de maleza na pica. En dan denk ik aan zondes als, Eu imita pensa é picanan kuta, als boosheid, rabia, angst, ansiedade of medo, overbezorgdheid, hobby preocupação, agressie, agressão, machteloosheid, sentido de hebzucht, cobiça, ongelukkige gevoelens hebben, sentimento na de infelicidade, schuldgevoelens, sentimento de culpabilidade, verdriet, tristeza, depressief, depressão. et cetera, et cetera. Zo kan ik er nog heel veel opnoemen. Assim na minha mencionar hope mas. Wat ook heel veel voorkomt is iemand anders de schuld geven. Lo que está apresentar hope está conosco de uma outra pessoa não é culpa. En dit is een van de beste manieren om met je problemen te blijven zitten. E essa aqui está onde é a melhor maneira não de qual que queda pegar com o problema não. Pois ora nós está culpa outro ende não. Ik wil het vanavond hebben over
een aantal veel voorkomende ziektes in Curaçao. Awe noche lo me que pape di par di malesa kuta hopi aqui na Curaçao. En dan denk ik aan de eerste plaats aan diabetes. Na primeiro lugar, malesa de suco, diabetes. Ik wil vanavond met u hebben over wat de oorzaken zijn Me que pape lo que ta e causa en wat voor kansen, mogelijkheden u hebt om het te genezen. e que ta e possibilidade na pabo por cura. Als ik daarna nog tijd over heb, en dat hoop ik wel, Se não sobra tempo, esse é minha espera-se. dan ga ik nog een aantal andere ziektebeelden met u E doornemen. ora ele me trata algum outro malesa não. Ga ik ziektebeelden waar u mee zit vanavond niet behandelen. Maar u heeft er wel behoefte aan. Laat me dat weten. Se tem algum malesa não que me não trata ao noite, pero que humana lo que pape di je, por favor, la gamisa. Dan wil ik enorm graag nog een keer terugkomen en dan die dingen ook behandelen. O amor lo me que pape di nang e bini bakri banang outro biaha. Diabetes of suikerziekte Diabetes, malesa de suco, neemt enorm toe in landen waar heel veel verborgen suikers in voedingsmiddelen en frisdranken voorkomen. malesa de suco ta bini hopi den país nang kuta consumir hopi comida nang e constant di bebe kuting suco escondido nang. En vaak gaat dit ook nog gepaard met overgewicht. E hopi bia e malesa de suco ta kana junto com sobrepeso. Bij suikerziekte werkt de pancreas onvoldoende Ora com ele tem malesa de suco e pancreas não tá funcionar bom en maakt, o suficiente. maakt heel weinig of geen insuline meer aan. E tá tra pouco of nada de insulina. Daardoor wordt de glucosegehalte in het bloed verhoogd PC e glucose tá subi den e suco, den e sangue en wordt de glucose in de urine uitgescheiden. e glucose, dus e suco tá sali den e urina. Er bestaat ook nog een ouderdomsdiabetes. Também tem malesa de suco que tá bini, ora com gente bira grande, dus com viejes. Wat vaak voorkomt bij de wat dikkere, wat zwaardere mensen. O tá bini de lante o pensar que a gente na mais yen e mais pisa. Waarbij vaak dan het hele hormonale systeem niet goed meer functioneert. E door die saque, esse sistema hormonal não tá funcionando bom mais. Symptomen die zich vaak voordoen bij diabetes Esse sintoma na que tá apresenta hopi biaha, junto com a malesa de suco tá, zijn dorst, set, veel plassen, urina hopi, moeheid. cansancio. Je ruikt vaak de adem en urine. Je ruikt vaak bij die mensen hun adem en urine. Het ruikt vaak, wat ik nou zeg, naar peren. Ja, peer. Niet een appel, maar een peer. E urina hopi biaha die ene suco tá hole pera, literalmente pera. Vaak ook huiduitslag, Nanting uitslag na nang cutis, jeuk. gravatashi, Vaak jeuk aan de geslachtsorganen, nanting gravatashi na nang organona sexual, oogklachten queijo de vista, en slecht genezende wonden. Slecht genezende wonden. herida na nota cura fácil. Middelen die het nou wel eens willen helpen Coisa na lopo ajuda zijn, nanta. ik heb het opgezocht hier in Curaçao noemen we jullie dat geloof ik pata di boca. Ja, wij descrevi pata de pata de vaca. Wij hebben het over, in Nederland hebben we het over varkensgras, maar ik dacht Na Holandees of na Holanda dan met varkensgras. ja, kaneel wil vaak ook wel helpen. Caneta também por ajuda. Het mineraal chroom E mineral chrom. en vitamine D heeft vaak ook een positieve invloed. E vitamina D também tem influência positiva. Bij suikerziekte kom ik heel vaak verdriet tegen. Ora que não tem malo de suco, hopi bia tem tristeza também não tem saque. Zich klein en machteloos voelen. Não tá sentindo sem força. Zich slecht voelen. Não tá sentindo malo. Geen vertrouwen in het leven hebben. Não tem confiança mais na vida. Wat vaak uitloopt in prikkelbaarheid en agressie. E hopi bia com sequência da gunanta bira agressivo. Er is een grote behoefte aan liefde, genegenheid, warmte. Não tem necessidade grande na amor e calor. E afeto também. Door gebrek hieraan
grijpt men vaak naar zoet. Door kunantin falta die tres kostan konosa bisa. Om de honger, Nanta bai busa opi bia kostan zoet pa komi. ja, om de honger naar liefde te stillen. Pa calma necessidade kunantin die affecto, die amor, die affecto e die amor. Het woord zit er ook een beetje in, hè? Suiker, zoet. Suiker, suku. Mensen willen vaak zoet gevonden worden. Opi bia hene ke nang sinti na mens ja zoet. Pa nang ke pa hene por gusto na dank je man Esther. Manang. Zieke patiënten Patiënt nang kuting malisu. klampen zich soms heel erg vast aan de partner. Opi bia na afera na mens na prega. En stellen heel vaak hun geluk helemaal afhankelijk van de partner. Nanda pone nang senti di felicidade inteiramente de partner. Of van anderen, Of pa outra. maar niet van zichzelf. No pa na mens. Dus dat is immer na mens. En dat is juist een vergissing. Je zeta e vai na hasi. Het is net zoals gij zult uw naast lief hebben als uzelf. Wanneer de palavra de Deus diz assim, bom mes os bo próximo. Geluk moet beginnen bij jezelf. Felicidade mes é começar com o mês. Bij jezelf en een heerlijke relatie dan volgen. E depois relação que prossigue. Kom in liefde tot jezelf. Amrado bom mes amor. Laat los en ga van jezelf houden. La nós e assim bom mês. Stop met alles te willen regelen. Stop com ético porque regel turcos of controlar turcos. En in jouw greep te willen houden. E porque manter e grip. Dit duidt op jouw angsten om je leven zelf te leren. Bota crea e grip eigenlijk pa por dirigir bo próprio vida. Het leven zit heel mooi in elkaar. Vida é bonita em cada outro. Liefde zal je toetonen Mulo kan je nabo. wanneer je eerst alles loslaat. Primeiramente bolaga turcos. Je vertrouwen stelt in je diepste zelf. E bo pone confiança de momentos. Je vertrouwen stelt in God. E bo confiança de Deus. Laat je niet leven zoals in het verleden. No viva em maneira botar viva em passado. Klauw je niet vast. Klauw je niet vast. Se no garana of no tene na, Want dit brengt je alleen nog maar meer verdriet. começa aquilo treze a mais tristeza. Laat je leven niet gedirigeerd worden No laga bobida o gobna, door emoties en ongeloof. door die emoção e no queremento. Dus no queremento de Deus. Wees overtuigd van een nieuw begin Se se começo novo, samen met God. junto Deus, Een toekomst van vrede futuro de felicidade. en het feit dat je dit verdient. E é ético botar merecer essa aqui. Sta jezelf toe om te genieten Permitir bom mês para bo por desfrutar. van al het heerlijke in je leven De tu recostar bom que tem de bebida en je verdriet verdwijnt. e a grossa tristeza. En je zult zien Eu vou reparar. dat het echt de moeite waard is. A vida em realidade tá vale a pena. Wat ik gemaakt heb. É como vai com a salta. En de gemaakt was mijn wil weten. É para mim a lubida morrel. Maar ik begin passa. maar nu ook te missen. Pero vou começar assim de sofá agora. Nu ook nog wat iets hebben over de ouderdomssuiker. Me que é também tocante de diabetes que também com viejes. Bij ouderdomssuikerziekte Ora é suco que também com viejes. kom ik vaak boosheid tegen. É da encontrar a pessoa que tem rabia. Boosheid omdat het leven je niet geeft wat je verlangt. Rador dia todo nanta espera of espera. Ze zijn vaak hard voor zichzelf Nanta sente outro na mens. en hard bezig zichzelf te vernietigen. E nanta bezig tá destruir na mens eigenlijk. Je ontevredenheid compenseren Nanta compensar na universidade. door te veel van anderen te verlangen. Andor de espera outro lang. Maar heel diep in jezelf weet je dat je fout zit. Pero profundamente você outra vez. Je zit te veel tegen diegene die je echt bent. Você resistir é que a pessoa que você realmente botar. Voed uit onmacht. Voed boosheid. Rabia. Uit onmacht. Você também door die controle. Ongeduld. Impaciência. En kan soms leiden tot razernij. E por essa que vai bana vira raso. Wil je niets meer met anderen te maken hebben, Bueno, tem nada que ver com outra pessoa, né? wil je geen contact meer met jezelf. Bueno, tem contato mesmo pouco. Tegelijkertijd aan de sprake zijn van duizend naar anderen. Na mesmo momento botar copy dizer. Craft botar tra copy influência negativa, não diz de forma aí. Duizend naar anderen aanslaan. Pau por garan essa aqui. Is jou iets zien Tá na pessoa mira, dat dit niets met liefde te maken heeft. o não tem nada a ver com amor, Uit de ziek zijn. pero com maleza. Richt vanuit je hart. Hier de onderste. Richt je vanuit je hart
Sali voor de entrevista coração. Dankbaarheid Em agradecimento. naar meer liefde voor jezelf. Mais amor para o mês. Meer liefde voor je schepper. E mais amor para o Criador. Grijp niet meer, No gara mais. maar geef aan jezelf. Mas duna mais de bom mês. Geef aan God. Duna na Deus. Geef aan anderen E duna também na outro não. met een open hart. Com coração abrir. Sluit je niet op. No isolar bom mês. Breek jezelf niet langer af. No brinca contra bom mês. Lees dagelijks bij het opstaan in je Bijbel. Leça diariamente o robolando foi sonho bo Bijbel. En je zult voeding vinden voor de hele dag. E lo boa nutrição para inteiro dia. Je zult vinden hoeveel God van je houdt. Lo bo realizar quanto Deus está estimado. En er komt plaats in je hart voor liefde. E dentro do coração lo bem amor. Tederheid. Sim? Tederheid, genegenheid en dankbaarheid. Afecto e gratitude. Begeef je niet langer in boosheid. No queda ding e área de no queda rabia. Maar stel je open voor al het moois wat God in jouw leven aan jou wil openbaren. Pero lo que tá bom com Deus que do nabo de movida. Geef je over aan de liefde van God. Do na bom mês over na e amor de Deus. Die God die jou het leven gaf. Na e Deus com a do nabo vida. Een leven met een eeuwigdurende liefde. E vida eterno después de amor. Dat was diabetes. Esse estava a parte de diabetes. Ik ga verder met een ander onderwerp. Me também continuar com outro tópico. Bloeddruk. Pressão. Ja. Ik heb gedacht een aantal ziektes voor te bereiden. Me pensa na preparar algum tema tocante de maleza não? Waarvan ik ervaar dat ik in Curaçao veel tegenkom. Na qual a mim a expressão da bine hope aqui na Curaçao. Een hoge bloeddruk pressão alto is een regelmatig voorkomende gezondheidsklacht. Tá saúde da bine hope aqui na Curaçao. Het wordt gezien als een van de belangrijkste indicaties Eta wordt como de indicação importante. voor een verhoogd risico van een hartaanval O risco para ataque de coração of een beroerte. e outro ataque não. Op zich zijn zowel een hoge bloeddruk Isso mesmo, pressão alto, als een lage bloeddruk pressão alta. geen ziektebeelden, Não tá maleza não. maar het gevolg van één of meerdere aandoeningen afwijking van het lichaam. Pero não tá consequência de algum. Working agora aqui de dos curva. Decisão da que para surpa. De bloeddruk wordt bepaald door een groot aantal verschillende factoren. Pressão tá wordt definido por algum fator não. Er is daarom in het algemeen niet één oorzaak aan te wijzen. Em geral não tem fator para mostrar isso aqui. Wat er in de afgelopen jaren wel duidelijk is geworden, Lo que é claro de lá nesse último ano anda dat hoge bloeddruk vaak voorkomt com pressão alta in hoop laat. in combinatie met overgewicht. Em combinação com peso. Een verstoring van de bloedvaten, dus cholesterol, Falha de ardo não? en een verhoogde bloedsuikerspiegel. E
En het verhoogde bloed. Bloed, quando você é suco de sangue tá alto. Goede middelen die je kunt gebruiken bij een hoge bloeddruk Costa conosco usa ora com persona tem pressão alto. zijn bijvoorbeeld knoflook, Tá por exemplo couve-flor, uien, cibollo, noten en zaden, neti e simianang. vette vis zoals haring en makreel, Piscanang ko op verde maneira haring com makreel. groene groenten en fruit, Verdura na verde e fruta. voeding en leefstijlmaatregelen Nutrição nos maneira de biba, nos estilo vida. Sa forma op biba. zijn vaak de basis voor het bestrijden van hoge bloeddruk. Nanta é base por brinca pressão alto. Een aantal supplementen kunnen daarnaast een belangrijke rol spelen. Alguns membros rol importante para aqui. Zo heeft visolie enigszins een bloeddruklaag effect. Zero de pisca tem effecto por baja pressão. En is een eenvoudige en zuivere manier om direct meer gezonde vetten aan de voeding toe te voegen. E está saudável para pôr Vietnam saudável junto de nos comida. Let hierbij wel op dat de kwaliteit van visoliepreparaten Ten cuenta se que a qualidade de zeta de pisca que ele usa. Visolie is extreem gevoelig voor vervuiling. Zeta de pisca está extremadamente sensitivo para a vervuiling, zie je dat? Daarom voor een product dat gegradeerd gecontroleerd is So, produto que está quase tolerância en niet afkomstig is van kweekvis. e nota bem de pisca não está wordo Visolie van sardines, zeta que está bem voor de sardinche, ansjovis anchovies en makreel geniet de voorkeur. e makreel tem do caminho. Deze soorten worden niet gekweekt. Het pode pisca não está wordo gekweekt. Kalium speelt evenals magnesium een belangrijke rol in het reguleren van bloeddruk. Kalium e magnesium têm uma rol grande para regular a pressão. De behoefte aan kalium is vaak hoog. A necessidade na kalium está alto. Supplementen bevatten vaak een relatief lage hoeveelheid kalium. Suplemento não tem está contendo relativamente suplemento está contendo relativamente hopi tiki kalium. Daarom kan dit mineraal het best met voeding worden ingenomen. PC é mineral aqui para o tomar melhor nutrição. Rijke bronnen aan kalium zijn groente en fruit, Quando come que tem rico na kalium tá verdura, vruchtensap, fruta, tomaten tomate en bananen. e bacoba. Banana? Kota bacoba? Ja. Banana. Bananen. Magnesium, dat vooral in groenten voorkomt, Magnesium kan als supplement worden ingezet. pode usar como suplemento. Essa que está bem diante op ding verdura não? En dan vaak voorkomend, of meest voorkomende 400 milligram per dag. 400 milligram per dia. En dan bij voorkeur magnesiumcitraat. E mais melhor magnesium citraat. Ja. Ook diverse B-vitamine kunnen een belangrijke rol spelen. E diferente vitamina B ponga rol op grande. Vooral vitamine B6, Vooral vitamina B6, B12 B12 en foliumzuur. foliumzuur. Denk eraan dat het gebruik van vochtafdrijvende medicijnen En ze também com remédio na botação vocht. ervoor kan zorgen dat het lichaam veel magnesium, kalium en bepaalde vitamine B verliest naar de urine. Remena aqui da zorg para o corpo da saúde. Magnesium, kalium e algum tipo de vitamina B de grupo de sagnão stranang de urina. In combinatie met visolie Em combinação com esse de pizza, heeft ook een beschermende functie tegen cholesterol. e também tem da proteger-nos contra de colesterol. In Nederland heb ik het meest toegepaste kruid meidoorn. In Latijns is het Categus oxysantha. In Engeland hebben ze het over haathoorn. Ik weet niet in papiment. Het is in Nederland door mij het meest toegepaste kruid bij problemen met bloeddruk. En dat is meidoorn. Hierba usa o mas falando por dentro pressão alta, nem dorn. Esse sim não está falando.
Het kruid werkt niet alleen bloedregulerend, hierba aquí no solamente regula presión, maar versterkt ook de hartfunctie, pero esta más efficiente el corazón más fuerte, verbetert het zuurstoftransport esta mejora el transporte de oxígeno, en beschermt daarnaast hart- en bloedvaten. esta protege el corazón y alma. Een afwijkende bloeddruk is dus geen aandoening. Een afwijkende bloeddruk is dus geen aandoening, Una presión tan baja no da caso de salud, no se maar een symptoom en het gevolg van één of meerdere oorzaken. então maleza, síntoma y consecuencia de etin meerdere oorzaken, maar origine. In de praktijk ben ik vaak hoge bloeddruk tegengekomen De minha oficina eu vi nango tem problema com pressão alta, met minderwaardigheidsgevoel. eu tenho sentimento de complejo de inferioridade. Bij mensen die hun emoties onderdrukken. Cerca persona que está mas esconde na emoção, Die ervaring uit hun jeugd niet verwerkt hebben. emoção que não trata com durante a juventude. Die zitten met oude pijn, Assim, tá dolor, dolor passado, verdriet, tristeza, vernedering, humilhação, gevoelsproblemen. problema de emoção, problema emocional. En deze los je niet op door er zomaar even overheen te E stappen. o problema na que bonota diz solucionar com remédio. Kijk in je hart. Mas que demorou. Waar hou je niet van jezelf zoals je bent? De como tá gusta mesmo na maneira que tá. Vind je bepaalde gevoelens slecht dat je misschien altijd verteld hebt dat het slecht is? Botar esse sentimento na mano para sombrar tempo absorver outra vez. Is het je geleerd dat je emoties en gevoelens niet mag laten zien? Bora sonhar com emoção e sentimento na bono mais de expressar isso aqui não. Durf je je zachte kant niet te laten zien? Bonota durf de laga mirabo vulnerabilidade. Beste mensen, koester je zachte kant. Miro man entrar arriba boso parte mais sensitivo. Volg je hart. Siga o coração. Want jij bent degene die het beste kan weten wat goed voor je is. Passou uma abo de sungu saminho que tá bom pabo. Durf vreugde en plezier toe te laten. Tribuna permite felicidade. Wees niet zo streng. Denk voor jezelf. Nota muito strempa com bom mês. En durf te zijn wie je bent. E trata na tá quem botar realmente. Wees liever voor jezelf. Tá mais lief com bom mês. Laat je lasten los en durf te leven.
trata na biba. Ga dan. Tiki DJ of poco DJ. God houdt van jou. Dios te estimabo. Hou jij van God? Abo te estima Dios. Hou je van je partner? Bota estima bo pareja. Hou je van jezelf? Bota estima bo mes. Zeg dit dan. Bisa esaki. Dus pronuncia si. Zeg tegen je partner, ik hou van jou. Bisa bo pareja me te estimabo. Zeg tegen je kinderen. Bisa sakitambe na boyuna. Zeg dit tegen God. Bisa Dios sakitambe. En zeg dit ook tegen jezelf. Bisa bo mes sakitambe. Ik hou van mezelf Me te estima mi mes. en ben om van gehouden te worden. Y me gusta pa gente estimami. Dat was de bloeddruk. Esse tava é parte de pressão alto. Voor ik verder ga, Prometo me continuar. schiet me gewoon iets anders te binnen. Algo adrenta na minha Ik mente, denk bem na minha mente. dat we te binnen schiet dat het belangrijk is om het te vertellen. Kuta importante para mim contra humana. Ik kom heel veel mensen hier tegen Meta encontrar hope persona na aqui não. die geen vlees eten of zelfs anti-vlees zijn. O nota come carne of ta contra comimento de En carne. ik wil je nu geen vlees aanpraten. Denk dat nou niet. Maar ik kan aan het gebit van elk dier zien Pero me por mira na dentadura de cada animal. wat voor voeding dat dier nodig is. Qua alimento bestia timester. Laten we ons eigen gebit eens ontleden. Laga nos wak nos dentadura. Dat voorste, zowel onder het boven, is om te snijden. E gente na di dentro da para nos corta. Wat moeten we snijden? Que nos tenho corta? Onze groenten en fruit. Nos verdura e fruta. Achter is plat. E gente na para trás da plata. Is om te malen. Isso dá para o kou. Wat moeten we malen? Que nos tenho kou? Granen en noten. Nete e grano. We hebben 4 hoektanden gekregen. Nós tem 4 gente de Dat zijn vleestanden. E sei nanta gente na para nos kou carne. Dus ik heb 4 tanden in mijn mond die geschikt zijn voor vlees. Me tem 4 gente de mi dentadura para me por comer carne. En 28 voor plantaardig gebruik. E 28 para comer costan kuta bem de natureza. Dus als je dat uit gaat rekenen, 28 voor plantaardig, Se vou por 4 voor vlees, dan mag 7e deel op mijn bordje vlees mogen zijn. 7e deel. Entendo deu? Ja, 28 plantaardig, 4 vlees. Dat is wel een 7e deel. Se deu pica com mais de comer. Eu me sim isso vai deu de carne. Mag ik ga zeggen, mag iedereen E não vertellen. tá aconselhar para essa aqui, pero Maar andere dingen die ook met vlees wat te maken, vind ik ook wel belangrijk om te vertellen. tem algo outro também que tem a ver com carne, como também é importante para bisa. Dieren die vlees eten, Animal que tá come carne, zijn agressief. tá agressivo, Die doden. não tá mata. Mensen die veel vlees eten, Gente não tá come op carne, worden agressief. também tá bem agressivo. Daarbij is veel vlees eten ontzettend slecht voor onze darmen. E comimento de roupa e carne tá roupa mal para nós tripa não. Ja, als je de dieren kijkt die vlees eten, Ora que nós mira animal que tá come carne, hebben een heel kort darmsysteem. não tem sistema de tripa roupa cortico. Dat kan snel verwerkt worden. E na para processar mais lié. Als dat vlees door onze darmen moet, Pero ora que o carne tem um passo door in ons tripa não. is een traject van 6, 7 meter. É trajecto da de 6 para 7 metros. 6 à 7 meter is onze. 6 para 7 metros. Zo lang zijn onze darmen. Assim na largo nos tripa não tá. Als het een heel lang traject vlees daar door die darmen moet, É trajecto que a carne tem um passo de nos tripa não. dat duurt vaak te lang. É da dura roupa largo. Waardoor er veel vlees in onze darmen gaat verrotten. E door die esse roupa carne de nos tripa também danha também putri. Vlees eten, zo ruik je ook gelijk op het toilet. E ora vou comer carne, botar role essa aqui mesora ding toilet. Dat was een tussendoortje. Você tava tá algo que não tava tá plano. Ik ga een ander onderwerp pakken. Me também trata outro tema Overgewicht. sobrepeso.
ook een heel groot probleem in Curaçao. Essa aqui tá problema hope grande aqui na Curaçao. Een belangrijke oorzaak Origem hope importante. is helaas ook voor velen van u te veel eten, Tá comimento, tá hope comimento demasiado. verkeerde voeding Nutrição robes. en te weinig lichaamsbeweging. Tiki movição. Maar er zijn ook mensen E tem outra pessoa também. die heel veel eten Puta come hope en toch slank blijven. e tá querendo delegar. Onderzoekingen hebben aangetoond dat de hypofyse, Investigação está demonstrar que é hipofise. de eierstokken, Nos eierstokken. ja, of dit nog een moeilijk woord bij de testikels, Of het testiculo, en schildklier e daarbij een hele belangrijke rol kunnen spelen. Então, rol importante. Het is opvallend dat het gewicht na het verwijderen van eierstokken Eta remarcável que o eierstok na wordt usado. of een zwakke werking van eierstokken Of o eierstok gewicht altijd toeneemt. e peso Gewicht nam met de overgang ja bevestigd. peso aumentar, vooral ora que nós tem pas vai 30 menopausa. Zeeplan door het jodiumgehalte nog wel eens een gunstige invloed op de schildklier en de hypofyse. Hierba aan die man tem hopi gato hopi grande jodium. Hopi bom para nós schildklier e nós Voedingsmiddelen met veel vitamine E alimento com vitamina E hebben vaak een gunstig effect op de eierstokken. tem effect bom para nós eierstokken. Vasthouden van vocht leidt ook vaak tot overgewicht. Para super vocht, que daí hopi bem na sobrepeso também. Overgewicht belast het lichaam en kan leiden tot afkalking, Sobrepeso da sobrecarregar a curva e Oh. sai daqui também na o adrenal cria calcidina. hoge bloeddruk, cholesterol, gewichtsklachten, Problema com músculo, vermoeidheid cansaço, en suikerziekte. mas isso diabetes. Gebruik alsjeblieft geen vermakingsmiddelen. Afslank. Por favor, não usa remédio para peso. Ze zijn vaak, Pílula para peso. ze zijn vaak ongezond O bebê não está saudável en werken niet. e não está funcionando. En ze zijn ook heel slecht voor uw portemonnee. E não está malo para boa comunidade. Het is beter om de oorzaken van het overgewicht te behandelen. Também para a origem e sobrepeso. Het mineraal chroom E mineral chroom heeft een gunstig effect op de bloedsuikerspiegel tem efeito na altura de suco de sangue. en vermindert vaak de behoefte naar E aqui gana para comer coisas zoet. snacks of tussendoortjes zijn een groot bedreig voor de gezondheid. E suco hoop grande para nossa saúde. Het bevat vaak veel vetten en suikers. Nada com hoop e suco. We geven daarna niet om te honger hebben, Não come sobre nós tem hammer. maar om te middelen. Sobre nós assim, nós temos menos bom En menos dat leidt nodig e hebben. nós perdemos Stress leidt vaak tot eten. stress bij ons bij comer, mas En dan is die veel suikers bevat. e gosto da hoop e suco. Drink minimaal 2 liter water per dag. Bebe por lo mínimo 2 litros de água por dia. Kies bruin brood, Escolhe pão bruin, roggebrood, volkorenbrood, roggebrood of pão volkoren, maar geen wit brood, pero no pão blanco, geen witte rijst, no arroz blanco. nou, dat heb ik gehad. Eet elke dag groenten, vooral bladgroenten, Come todo dia verdura, em especial verdura de color verde bladgroenten en rauwkost en fruit. e verdura curu e fruta.
Kies voor gezonde tussendoortjes zoals fruit en yoghurt. Escolhe para postre nang saludável maneira yoghurt of fruta. Lichaamsbeweging zorgt ervoor dat men energie verbruikt. Movição of exercício tá só para corpo queima energia. De vetmassa neemt af en de spiermassa neemt toe. Vet die massa da nos tá perde vetmassa, pero nos músculo não tá bira mais tanto. Dagelijks een half uurtje intensief bewegen zorgt reeds voor een belangrijke gezondheidswinst. Move por dia minimalmente meia hora. Lichaamsbeweging zorgt ervoor dat men vetweefsel verbrandt, Movição tá só que nos tá queima vet. terwijl spiermassa behouden blijft. E nós tá mantener nos spiermassa. Ik adviseer dus een half uurtje per dag. Misschien is het voor sommigen niet genoeg. Misschien moeten sommigen wel een uur per dag pakken. Quizás tiene que no meter solamente 30 minutos por dia, pero más. Maar ik zou je wel adviseren, begin heel rustig. Pero me está aconsejado para começar pouco a pouco. Ga elke dag een stukje wandelen. Vai cana tur dia, tiki. Ja. En dat kan hoor. En niet zeggen het heeft met leeftijd te maken. En não tem nada a ver com idade. Je kunt rustig beginnen. Vou começar tranquilo. Doe het niet in de zon. Doe het 's morgens vroeg. No kan den solo, pero. Ja, ik doe het zelf elke avond vanaf een uur of 6 tot 7. Mi mesta cana tur dia, bana di 6 horas chetor. Ik loop elke avond eigenlijk minimaal 5 kilometers. Mi da cana por lo mínimo 5 kilometer. En ik voel me daar uitstekend bij. E me senti me hopi bom. Maar begin niet direct met 5 kilometer. Pero no começar a mesura cana 5 kilometer. Ouders, zorg dat uw kinderen goed natuurlijk voedsel geeft. Maar jona zorg pa boso jona nganya comida nang natural. Overvoer ze niet en geef hen ook iets goeds tussendoor. No duna nan di mas come. Het allerbeste dieet E melhor dieta tá. is het dieet van positieve gedachten. Tá e dieta di pensamento não positivo. Ik zal het proberen uit te leggen. Lo me trata na explica isso aqui. Mensen met overgewicht Persona que tem sobrepeso, eten niet omdat ze honger hebben. não to come para somente hamburger. Het is niet het stillen van de behoefte naar eten. Het is niet het stillen van de behoefte naar eten. Não to come para kita nang hamburger of sim, para kita hamburger. Maar het stillen van de behoefte naar aandacht. Pero não tem necessidade na atenção. Naar behoefte aan bescherming. Necessidade na proteção. Bescherming tegen pijn. Proteção em contra de dolor. Bescherming tegen gekleineerd worden. Proteção em contra de worden humilhar. Bescherming tegen kritiek. Proteção em contra de crítica. Bescherming tegen misbruik. Em contra de mal uso. Bescherming tegen seksualiteit. Proteção em contra de sexualidade. Bescherming tegen angsten. Proteção em contra de ansiedade of medo. Angsten die ze vasthouden. Medo que não está tendo na gente. Verdriet dat ze vasthouden. Não tem verdriet ne. Niet loslaten. Não por laga los. Alles vasthouden. Não está tendo na trucos. Dus ook alles wat via de mond naar binnen gaat. Alles vasthouden, dus ook alles wat via de mond naar binnen gaat. Tene na trucos também tá contene. Tene na trucos da dentro de boca. Veel mensen met overgewicht Houve pessoas que têm sobrepeso. kunnen niet loslaten. Não por laga los. Die houden alles vast. Não está tendo na trucos. Ook voor deze mensen het advies. Na e persona aqui também me tem conselho. Lees de Bijbel. Leça a Bíblia. Waarin u kunt lezen dat u een kind van God bent. Camina para leça que botou filho de Deus. Dat hij van u houdt. Que é estimado. En dat u door middel van gebed met hem kunt praten. E para meio de oração para papai com Deus. Er staat ook in de Bijbel. De Bijbel também tá para escrever. Gij zult uw naaste lief hebben als uzelf. Estima bo proimo maneira bom mês. Jezelf lief hebben en waarderen. Estima bo mês e valorar bom mês. Accepteer het leven zoals het op je pad komt. Aceitar a vida maneira que é tabai. Vergeef hen die je iets aangedaan hebben. Perdonar estan ku asi malukubo. Het zal je vrijmaken. Essa que lo sibo liber. Voel je veilig. Sintibo seguro. Voel je veilig in Gods hand. Sintibo seguro de emana de Deus. Vertrouw op God. Confia Deus.
Hij houdt van jou als een volmaakte vader. Ele está estimado como tata. En hij is er altijd voor jou. E sempre é teu pabo. Hoe is het met... Even kijken hoe is het met de tijd. Dus dat wat horario? Quanto hora nós temos? Subir um pouco mais? Kijk, kan ik cholesterol nog behandelen? Dan nemen we die nog door. Ja. Nós trata ainda colesterol. Gaan we het nou over cholesterol hebben nog? Nós vamos tocar de colesterol. Cholesterol is een vetachtige stof Colesterol é tipo de vet. die van nature in het lichaam voorkomt. De natureza está presente in ons corpo. Daarnaast wordt cholesterol door het lichaam opgenomen uit voedsel. Também nos corpo tá saca colesterol voor die lo que nos está come. Cholesterol is onmisbaar voor het menselijk lichaam. Colesterol é necessário para corpo humano. Het is É nodig, indispensável para o corpo humano. het is nodig voor de opbouw van lichaamcellen, É necessário para trabalhar células para nos corpo. de productie van hormonen É produção de hormonen. en speelt een hele belangrijke rol in de spijsvertering en de opname van vitamine D. E tem rol ook importante para a retenção de vitamina D in ons spijsvertering. Een te hoge cholesterol Colesterol alto is niet goed voor onze gezondheid, não está bom para nossa saúde. maar ook te laag cholesterol niet. Pero colesterol muito tampouco não está bom. Dingen die invloed hebben op het cholesterol in ons lichaam zijn Quando tem influência para no colesterol tá, ongezonde voeding, consumo de nutrientes não saudável. zoals te veel verzadigd vet Maneira hopi comendo hopi vet saturado en te weinig onverzadigd vet. e hopi vet no vet saturado. Wat ook invloed heeft is te weinig beweging en overgewicht. Sobrepeso também tem hopi diabético essa aqui. Roken, Fumamento, alcohol, álcool, aderverkalking, nós cadena, cera, leverstoornissen, problema com ira. ziektes zoals diabetes en een traagwerkende slokkeer. Mas na maneira diabetes açúcar pouco. Problemen die kunnen ontstaan door een te hoog cholesterol zijn Problema não que surge door die colesterol alto tá. hart- en vaatziektes, Problema não com coração e ader. hartinfarct, Ataque de coração, beroertes, ataca não. TIA, Tia, pijn in de borst. dolor de pecho. Gunstig tegen een te hoog cholesterol en ter voorkoming van zijn. Costango tá hopi bom para colesterol alto e por ajuda prevenir essa aqui não tá. Walnoten, Walnuts, hazelnoten, hazelnoten, pinda's, pinda, pecan bacon, en pistanoten. pistachio. Een gunstig effect heeft kokosolie, Zeta de coco também tem efeito hopi positivo. rode rijst. Ja, die bestaat ook. Oh, rode rijst, dus arroz cora, maar je hebt dat comprende? Knoflook, Knoflook, visolie, zeta de pisca, lecithine. lecithine, Ja. En pulvruchten zoals bonen, bonchi na maneira lentejas, erwten, linzen, linzen, pultjes diferente tipo nan di, dus todo tipo de bonchi nan, en de kapucijnes. capucinhos também. Belangrijke aminozuren zijn Aminozuren, arginine, arginine, glycine, glycine, taurine taurine. en carnitine. Een hoog cholesterol staat ook vaak symbool voor ingehouden agressie. Ele não tem problema com colesterol alto, ou bebia tem problema com agressão. Vasthouden van idealen, Não tem duro, não ideal, não. droombeelden, maar geen actie. Não tá sonha hobby, pero não tá põe na ação. Ze doen vaak veel, Não tá se hobby, maar alleen om goed en lief over te komen. pero solamente para parse bom e
tá bom de vista de gente. Ook zijn erbij die hangen constant de kloon uit om te voldoen aan anderen. Ze hangen vaak de kloon uit, de pipo, om te voldoen aan anderen. Dat anderen zien hoe goed jij bent, hoe lief jij bent. Nanta si ko stampa gente mira pa panang gente bisa kong bong nanta. Komt ook vaak voor bij mensen die vasthouden aan verdriet uit het verleden. Nanta ine nanta ambe kuta tene duro na dolo na di passado. Die heel ernstig in hun hart zijn. Nanta hopi severo de nan coração. En heel braaf opgelegde regels, systemen of religies vasthouden. E nanta tene hopi duro na regla na certo sistema na ina religião. Ze ontnemen zichzelf heel veel vreugde. Nanta kita hopi sentido de felicidade for dina mens. Omdat ze bang zijn Pasoma nanti medo om over te gaan tot gaan genieten. pa desfrutar de vida. Stop hiermee. Stop com isso aqui. Bevrijd jezelf. Liberar o mês. Sta jezelf toe om vreugde te hebben. Permitir o mês para pôr em gozo. Wees dankbaar voor het leven. Seja agradecido para a vida. En dank God voor de vele zegenen die ook jou ten deel vallen. E agradecido Deus para toda a bendição que está do nabo. Laat het verleden achter je los. Larga o passado los. Dus laat los. Larga ele los. Los. Het is een van de allerbeste geneesmiddelen. Loslaten. Essa aqui é melhor remédio. Larga los. Als ik terugkijk in mijn eigen praktijk, waar Se me walk back de minha própria oficina como estava assim. Waar heb ik het meeste succes mee gehad? Me estava assim é mais sucesso, suerte, of éxito. Vergeven en loslaten. Perdonar e larga los. Kom uit je schuld en allereerlijkheid in plaats van een sociale rol te spelen. Sali voor die misa kokun. Dentro sinceridade, no lugar de rol social. Wees jezelf in alles. Tá bom mesmo. Laat vreugde door je adem stromen. Permitir felicidade passa dentro do Laat vreugde stromen in plaats van cholesterol. Laga felicidade passa door de adem naar cholesterol. Kom in beweging en ga je mogelijkheden benutten. Move as uso die possibilidade tango botin. Ga je dromen realiseren. Realizar o sonho. God houdt van jou. Senhor está bom. Vergeet dat nooit. Ik houd hierbij voor vragen. Wat misschien te veel. Als naar behoefte toe is, mag je buiten nodigen. Ik heb al zeker een aantal liggen die ik op deze manier zou kunnen doen. En u mag ook zelf met iets naar mij toe komen als ik dat graag Ik heb 3 jaar lang in de 40 dagen hier over een radio. Damasco, sanador, Yudi Dios, creador eterno, scoe vida, proclama cubidata denge, shelvitera nanta testi Damasco, sanador, Yudi Dios, creador eterno, scoe vida, proclama cubidata denge, agua vive sem madruga, força para el corazón que da, pan para suplir tu necesidad, mundo me se conoce su amor, vida más joven, sanador y un Dios creador eterno, soy vida, proclama cubidata denge, proclama cubidata denge. Sí, nos vai de oração final, lá que nós vamos cabeça. Senhor, bom Deus, que o bom nome seja alçado, que o bom nome seja glorificado.
Ata santo nos tema budanki, que nos porta bata aqui na ave noite, assim que nos porta bendição, que nos for nos porta melhor, assim nos compartilha com o outro. Bendição que vamos aqui na noite, bendição na chega juntos, a nós tá, bendição com paz, que nos pega também, nos pedidos, que nos podemos Jesus. Amém. Dos nang tower, boting gois. Jesus, isso, para esperança eterno, para espírito e corpo, anto Jesus para toda eternidade. Que você visa?